Vandaag zijn we in Eskilstuna. Oh, deze is wel heel groot. Is echt groot, ja. Oh nee, er is een plank aan gezeten. Ja, denk ik. De reden dat we hier zijn is dat we ook weer bij een huisje gaan kijken dit weekend. Dat is het huis daar. Ah, het ligt heel mooi. Het is toch wel een hele mooie omgeving, hè? Al die wandelpaden rond je huis. Vreselijk, ik dacht, wat voel ik? Hallo lieve mensen. Hallo, hallo. Vandaag zijn we in Eskilstuna en we zoeken dus weer eens even een keer een stad op. Ja, best wel grote stad. Ja, het is best wel een grote stad, hè? Ja. Ongeveer, volgens mij 50.000 inwoners, 60.000 zoiets. Ja. En we hebben een paar winkeltjes op het oog die we willen bekijken. En ook eventjes in de binnenstad kijken als dat gaat lukken met parkeren. Ja. En onze eerste stop is bij een soort van recycle winkelcentrum. Zo heb ik het gelezen. Het is heel apart. Dus ik denk dat je het wel een beetje kan vergelijken met een grote kringloop. Alleen, het is gewoon letterlijk een losse kledingwinkel en een losse interieurwinkel. Een dus soort, dat lijkt me wel leuk. Een soort loppers misschien? Of juist ja? Ik weet het niet. Megaloppers misschien. Een soort winkelcentrum dus. Ja. Ja. Daar gaan we eerst even kijken. Leek ons wel leuk. Het is nog een beetje buiten de stad. En dan rijden we straks even naar de stad in. Om daar even een klein rondje te lopen misschien. Ja. En we zijn er weer helemaal volgeladen. Ja, we stonden op een camperplekje waar we al eerder waren. Bij Eskilstuna. Dat is een groen campertje op Park van Eyck, dat is gratis stroom, dus dat was echt Timbo, een fijn plek. Timbo, toch? Timbo was dat, ja. Zo je het plaatje. Even lekker wat werk gedaan en goed opgeladen, water gevuld. En het is wel een redelijk onstuimige dag. Dus, het is warm. Het is 11 graden of zo weer, 12 ja. graden, het is echt heel warm, ja. Maar niet zonnig of zo, het waait juist heel hard. Ja. Nou, vandaag rijden we dus een beetje rond en gaan we even in de stad kijken. Ja. Maar de eerste stop is de Rituna. Ik verwacht hier, dit is echt wel een letterlijke troepjeswinkel eigenlijk. Maar het kunnen misschien best wel wat nuttige dingen liggen. Vitro en andere chance. Is dit ook niet van Ikea? Dit is Ikea, ja. Tweede kans van Ikea. Dat had ik niet eens begrepen. Nee. Even kijken. Ja. Zou wel kunnen zijn dat iets mis mee is, zou je zeggen. Maar... Het is ook maar heel klein, hè? Ja, het is echt heel klein. Ja, het zijn dan dingen die waarschijnlijk een beetje kapottig zijn. Ja, precies. Of gevallen zijn, of een hoekje missen. Teruggebracht waarschijnlijk. Oké, dat is een rebike. Sportwinkel. Een sportwinkel. Oh ja, ik heb tweedehands skis willen kopen. Skis, paardrijden. Oh, dat is nog wel grappig dat je gewoon... Wat heb jij gedaan? Wat? Op wielen. Oh, dat is langlopen op wielen. Ja, zoiets was het. Alleen... Toch moet hier klik je in. Nou wel, ja, het zal wel kunnen dat het een verschoen is. Maar hij zag er nog iets anders uit. Maar dit is wel echt een tweedehands skis allemaal. Ja. Langloopsetjes. Stokken, wandelstokken misschien ook. Het is nog niet zo verkeerd voor ons dat wij niet eerst direct een nieuwe set gaan. Eerst maar eens huren en dan een keer zo'n setje proberen. Wat staat hierop? 195 kronen. Oké. Okay. Zeg maar 16 euro, 17 euro. Dat is ook echt wel goedkoop. 295 kronen, nog geen 30 euro. Frisbees, lekker rollen weer. Superveel. Oh, maar dit zijn niet van die dikke. Nee, dit zijn niet van die discgolf dingen. Nou, leuk. Ja. Kledingwinkels ook nog. Lijkt me ook wel grappig om te kijken. Stand Missiones. Ik ben ook echt naar de kringloop. Echt? Ja. Ruik je dat? Ja. Oké. Echt zo'n kleding. Dat is een beetje gek. Het ligt wel allemaal heel mooi. Het is gewoon net een normale winkel. Gerangschikt. Ja. Zweedse spelletjes. Dat moeten we ook leren natuurlijk. Ja. Kennen wij helemaal niet. Naar boven inderdaad. Ik zie nog elektronica zelfs. Ik hoop een beetje een outdoor iets te vinden. Ja. We hebben namelijk onze zaag vernield afgelopen week. Dus misschien kunnen we die nieuwe vinden. Zo, wat groot hé. Is echt leuk. Meubels. Cool hoor. Een roeptoeter. Oh, ik dacht een rookpijp. Oh nee, ik kan hem ook drinken. Oh nee, dat is een toeter. Dat vind ik nog wel leuk. Die typische oude blikken. Koektrommels. Dit was wel een leuke, inderdaad. Ja. Volgende. Er zit hier namelijk echt heel veel. Dan is het dus even rechts. Ja. Hoeven we ook niet overal in misschien, maar... Hier zien we zagen. Is niet helemaal de zaag die ik zoek. Nee, te groot. Eten, keuken en textiel. Dat is wel leuk. Het
Dit is grappig, hé. Dit is een handmixer. Doe eens. Dit kunnen we cakebakken op de slag mixen. Die hebben wij niet mee. Nee, en mixen. Maar het is moeilijk schoonmaken, denk ik. Ja, want ze kunnen er niet af. Nou, lijkt het niet op. Maar het was wel grappig geweest. Ja. Alleen voor die één keer dat wij nog een cake gaan bakken. Dat was niet nuttig, nee. Mag je dit proeven? Dank u. Lekker. Chocola. Dat lusten wij wel. Nog meer kleding. Speelgoedjes. Ik hoef er ook niet één. Nee. Dat was het. Je hebt hier ook nog een restaurantje. Gaan jullie wel eens de dansen veren? Ja, twee dansen aangepast. Nee, biologisch eten en zo. Oké. Okay. Nou, het was wel heel leuk om te zien. Ja. Ik denk dat je hier best wel net een spul weg kan halen als je hier je huis in moet regelen ofzo. Ja, precies. Ja. Je hebt hier echt alles. Gaan we nu eens even de stad opzoeken? Ja, nou de Biltema zou er heen. Biltema. Ja. Kijken of ze daar handzaagjes hebben. Ja. Dit is een aardige grote Biltema. Ja, ik zie ook wel een lekker wasje. Dit is nog wel een van mijn favoriete winkels van ons. Oh, deze is wel heel groot. Is echt groot, ja. Vishengels. Nou, hier koop je echt alles, joh. Zaag. Maar dat is ook niet helemaal wat ik zoek. Een viszaag. Een viszaag. Camperafdeling. Oprijblokken. Die gebruiken wij ook nooit. Waterfilter, nee. Behoorlijk uit de kluiten gewassen grasmaaiers, hè. Motormaaiers. We kijken al een ding. Tje. Groot, joh. Ik zou het leuker vinden om erop te kunnen zitten. Ja. Ik vind zo'n eentje wel leuk. Ja, dat is helemaal mooi. Rijen vol auto-onderdelen. We zijn wel bij de zagen aangekomen. Zoiets hadden we eigenlijk, toch? Of zoiets juist? Ja, precies. Nou ja, zoiets alleen. Dit is van gipsplaten, maar zo'n eentje kan het wel doen. Oké. Is beter, ouwe? Ja. Zo klein, toch? Ja, is wel heel klein trouwens. Mini-zagen. Eigenlijk moet het zo eentje in het groot. Ja. Zie, want hier zit weer geen handige opberg iets bij. Anders beter? Oh zo, dan moet je dit er altijd omheen doen. Ja, dat is ook niet heel handig. Dat zijn ze. De takkenzagen. Dat is nou niet de meest compacte die er is. Jeetje, wat is dit zwaar. Ja. Maar dat zijn ze wel. Die anderen zijn echt gereed op zagen. Ja. Doen we dit wel. En dit. Deze drie. Broodje, koffie en een knallebule. 1 euro. Nog niet eens. Hadden we toen ook gezien toen we bij de Biltema stonden. Goedkoop, hé. Ja. Ik kon het ook niet laten om nog een nieuw mes te kopen. En even een goede slijpsteen. Een mini, hè? Een mini handsnijmes. Nou, we zijn geslaagd, hè? Zeker. Blij mee? Absoluut. Dan gaan we nu even de stad opzoeken. Ook nog even nieuwe ruitenwissers gehaald. Deze waren echt een vervanging toe. Die vielen bijna uit elkaar. Ja, die topjes waren eraf. Topjes waren eraf en dit ging ook los helemaal. Dus Biltema. Ik ben nog even naar binnen gegaan. Biltema heeft het gewoon, hè? Ja. Parkeren bij de Lidl. Hier mogen we namelijk 2 uurtjes staan, dus precies genoeg tijd om even een lekkere wandeling te maken. Ja. Het regent wel de hele tijd een beetje, maar nu is het droog gelukkig. Het regent gewoon sinds weken weer eigenlijk. Het heeft lang niet geregend, maar nee. Hopelijk blijft het een beetje droog. We hebben geen paraplu bij ons. We gaan eens even in de stad kijken, want ik weet niet wat er allemaal te zien is. Ja, gewoon een beetje leuk doorheen. Een kerk, mooie een brug, gebouwen. Een gebouw. Daar zien we het topje van de eerste kerk ook al volgens mij. Twee topjes. Het is een hele typische kerk eigenlijk. 2 kerktorens heeft hij. Ja. Hele vreemde. De Klosters Circa. Klosters. Het is wel echt een joekel. Oh ja. Grootje. We zagen hem al toen we de stad net inreden. Ja, het is echt een hele hoge. Ja? Ja. We weten er niks over te zeggen. Nee, gewoon dat het een kerk is. Een kerk en die heel apart eruit ziet. We gaan de brug over. Beetje het centrum in, als het goed is. Het is gewoon een beetje een waterski baan. Gewoon midden in de stad. Het is alleen van heen en weer is het. Ja, kabel. Met wat schansjes. Of wakeboard, kan het ook zijn. Wakeboard misschien eerder. Ja, grappig. Behoorlijk grote rivier ook waar we overheen gaan. Loopt ook dwars door de stad heen. Ja, klopt. Zijn niet veel bruggen volgens mij. Nee, niet heel veel, nee. Bultegrind, maar we hebben dus van de week voor het eerst gezien hoe het op werd geslurpt. Klopt, het lijkt eigenlijk wel een beetje op zo'n afvalraper in Nederland. Ja, een veegautootje. Ja. Want er ligt toch zoveel grind na al die keren sneeuwen. Ja, dat ze elke keer, elke keer weer strooien. Bizar. Echt niet normaal. En dit is ook al een van de pleinen van de stad. Free en Stads. Ik denk het stadshuis. Oh ja. Ik weet niet hoe het heet. Free Stads. Katan. Torget. Dat is het denk ik. Wat is dit voor gekke druppel? Zo, die is groot. Ik moet ook een beetje denken aan een kerstbal of zo. Een kerstdruppel.
behoorlijk hoog. En het stadhuis natuurlijk. Mooiste pand van de stad. Ja. En toen? Even de kaarten bijpakken. Volgens mij is dit het middelpunt. Loopt wel een beetje heen en weer. Ja. De Hoofdwinkelstraat. Rustig. Heel rustig, maar die komt uit bij een oud wijkje als het goed is. Ja. Hier zien wij al wat oud en roods. Dit moet het zijn. Ja. Oh, dit is echt het oude straatje. Dit is het meer, denk ik. Rademachers met Jorna. Ja. Het is echt een tentoonstelling uit de 17e eeuw. Hier kijken we naar. Het is bijna allemaal handwerk. Ja, het zijn heel veel oude handwerkwinkeltjes waar vroeger museums. Heel veel gemaakt werd voor de koning. Ja. Het ziet er al heel leuk uit. Moet je kijken. Echt een mini-dorp. Ja. In 1600 of zo woonden hier 180 mensen stonden. Leuk, ja. 180 mensen? Ik vind dat best weinig. Oh, voor dit kleine? Oh, voor dit. Ja, ik weet niet of het alleen hier was. Nee, oké. Maar de helft waren Duitsers. Zie ik ook vaak dat er heel veel Duitsers toen woonden. Ja. Het zijn wel winkeltjes die open zijn, volgens mij. Kunnen we even een blik werpen binnen? Ja. Deze is open, volgens mij. Die andere zijn dicht. Hey. Hey. Kijk, hier heb je al mensen. Ja. Dat is mooi. Sweet, volgens mij. En with fatwood. Oh ja, yeah. Van pijn. So you can carve off and take fire. Oh, oké, okay. Yeah, nice. And then I do in this and that you can show. Oh, oké. Okay. There you have. Oh, voor de pouches, ja. Yeah. Yeah. Alright, voor aan je belt. Zo, dat was leuk. Ja. Yeah. Mooi winkeltje. Maar dus niet alles is echt open. Nee, we hoopten in dit winkeltje wat te vinden. Dit is echt een messenwinkel en een bijlenwinkel, maar die is vandaag dicht. Het is in ieder geval een heel leuk dorpje. Ja. Hier begon het allemaal. De koning inderdaad, die zette hier allemaal arbeiders neer om zwaarden te maken in de tijd van de revolutie, de Zweedse revolutie. Ja, ik zie het wel een beetje voor me. Ja. Zo een beetje zag het er dan uit. Ja. Oh ja. Hier waren heel veel blacksmiths inderdaad, die zwaarden maakten, ijzer en hamers en gereedschap. Eskilstuna is dus ook bekend, zei de man, over, voor heel veel dingen. Van de schuifmaat, die is hier ontworpen volgens mij. En ja, heel veel nog andere dingen had hij het over. Ja. Hij had zelf wel een heel leuk handwerkwinkeltje ook wel. Ja, nou hij ging ook vooral heel veel de natuur in, hè? Ja, en, hij gaf ook wildernis, overlevingscursus en zo. Ja. Ja. Hier in de omgeving. Ja. Freestyle en smieden. Eens even kijken. Ja. Oh. Hey, hey. Hey, hey. Oude ijzersmid. Cool, oh, maar dit doen ze nu nog steeds, want dit verkopen ze. Ja, handgemaakt. Hier, dit is grappig, kapstokjes. Ja, alles handgemaakt. Ja, wat grappig. Heel leuk. Ook heel leuk. Ja. Ja, er is wel een hoop dicht. Maar volgens mij hebben we hier nog een winkeltje waar we in kunnen. Een de hele strand, de Forge. Dat is een, ook een soort ijzersmid, zou je zeggen. Draaien. Ja. En drukken. Doe maar. Hey. Zo. Alleen al die gebouwtjes, hè, zo laag. Prachtig. Ja, ik pas er net niet in, Alex. Het is een beetje een kunsthallerij. Maar het is laag. Ik kan eigenlijk nog niet staan. Niet bij die balken. Nee. Ze waren vroeger niet zo groot, hè. Jij past er net onderdoor. Ik vind het nog het mooiste hoe die gebouwen hier gemaakt zijn, zeg maar. Dat ja, het zo dat oud is allemaal nog. Ja. Nou, hoef je niet naar boven. Nee. Super mooi bewaard. Kijk hoe oud het ook is, joh, dit hout. Ja. Zo cool. Het lijkt wel een beetje op dat het een oven was. Ja, volgens mij stond op dat bordje toen het een oude smid was. Of zo, oh, met de Forge. Dat is een smederij. Dus dat zal dit wel geweest kunnen zijn. Ja. Natuurlijk wel verbouwen. Dat was een ingewikkelde deuropening. Voor mij wel, ja. Varkentjes en de geitjes. Dit lijkt nog wel een kerkje of een dorpshuisje of zo. Ja. Bel. Dit is het eerste dorpje waar ik me een beetje kan inbeelden in vroeger. Hoe het eruit zag, ja. Echt een beetje een complexje, niet alleen maar een straat. Nee. Het is van alles wat. En je hebt hier dus ook van die tentoonstellingen waar ze nog echt met verkleed. Ik kan eigenlijk niet klederdracht zeggen, maar ja, hoe zeg je dat? Ja, gewoon een beetje. In de tijd. Ja, als ja. Tentoonstelling, zeg maar. Beroeps. Tentoonstelling is het dan een beetje. Ja. Ja. Maken we het rondje nog even af. Zoeken we even een andere route terug. Ja. Gaan we weer over het water en dan... We hebben de leukste dingen gezien. Oh. Hier. Geef het af. Hou rood. Oh nee. Daar heb ik tegen zo'n plank aan gezeten. Ja, denk ik. Oh. Die verf die geeft echt af. Oh, krijg je dat er wel af?
en een nat doekje misschien. Maar dit vond ik wel heel leuk. Ja. Super mooi plekje. En misschien komen we nog een keer terug voor die messenwinkel, want dan ben ik wel heel benieuwd naar. Ik denk dat het in de zomer ook best wel druk bezocht is, hoor. Want je hebt hier ook wel veel evenementen en zo. Het is het eerste stukje water al. Dit lijkt wel een beetje een eilandje dan. Ja, het ligt een beetje los, hè? Ik denk dat jij dit een beetje bedoelde. Ja. Oude brug. Van ophaalbrug of zo. Oh, ja. Nou, dit lijkt ook heel... Dit is meer een sluis of zo. Ja, dit is ook een sluis. Het water erachter is veel lager. Ja. Oh, daar stroomt het ook best wel hard daar. Kijken we daar eens even. Daar ook. Oh, het zijn ook gewoon een soort sluisjes of zo, ja. Dit lijkt best wel oud, maar ook super modern eigenlijk. Klopt inderdaad. Het was super mooi gerenoveerd. Zo hé, wat een stroming. Wat heftig dit. Het is gewoon echt weer een sluis die ze openlaten. Sick. Dan kan je bijna op surfen, joh. Aardig woest, joh. En daar is er dus nog eentje, zo'n sluisje. Het is heel ondiep. Je ziet gewoon de bodem eigenlijk. Ja. Maar die moet je niet naartoe fietsen als je uit de troep komt. Nee, echt niet. Zijn we weer. Beurtie. De busje ziet er niet zo schoon meer uit, hè? Nee, ik heb die wielen. Ja. Wat een heerlijk plekje weer. Vallen aan het water. Iemand haalt net zijn boot hieruit. Dat is een bootramp. En dit was een oude brug, zo te zien. Ik had ook gelezen dat de fundering is er nog, zeg maar. Ging daarheen. En dit is dus ook de rivier die door de Eskilstuna heen ging. Door de stad. Eskilstuna, ja, was wel een leuke stad. We hebben lang niet alles gezien, want het was al laat op de dag. Dus er was nog wel veel meer te zien. Ja, we reden nog even een beetje aan de andere kant van de stad en het zag er ook wel heel leuk gekleurd uit. Langs de rivier nog wel, ja. Heel mooie plekjes, dus misschien komen we er nog een keer. Ja. Dan hebben we niet heel veel tijd meer. Maar het was wel een hele leuke stad om eventjes doorheen te slenteren, een uurtje. Vond ik ook. En nu een mooi plekje, want dit is ook een natuurreservaat, dus ja. Zijn hier wat wandelingen. Op zich nog best wel groot. Half uurtje van de stad en ja, lekker rustig denk ik. Ja. Vuurplekje zelfs, is al iemand tekeer gegaan. Ik zou hier vlinder open hakken. Lijkt wel een bever. Totaal geen ijs. Het stroomt toch best wel snel. En dat komt ook een beetje door de wind. Maar als je naar het water kijkt, joh, het stroomt best wel. Behoorlijk, zeg maar. Dit stroomt dus helemaal naar het meer van Örebro waar we waren. En weer naar Stockholm helemaal. Ook, ja. Ook naar de zee. Aan de andere kant op door Eskilstuna heen. Ja. Helemaal naar naar Örebro. Ja, wat een eindje. Een oliebarrière, volgens mij. Die zit hier vast in. Dat als er iets gebeurt... Dat ze dan die olie, want dit is een oliebarrière, die kunnen ze dan uitleggen zodat olie dat drijft niet het verder komt inderdaad. Oh. Zal daar weer die rode pilaren zijn, ja. Dat het uitgezet kan worden of zo. En het zonnetje komt er gewoon nog even door. Heerlijk plekje denk ik om te slapen. Denk het ook wel ja, als het niet te hard waait, we staan hier mooi. Anna die heeft het alweer koud, ik vind het heerlijk weer joh. Het is ook gewoon 10 of 11 graden en we moeten echt wel weer een beetje wennen. Dat we eigenlijk te veel kleding aan hebben. Ja, nou die winterjas is gewoon voor min 60 gemaakt in plaats van 10 plus. Ja, dus ja. Het is weer een lekker temperatuurtje. Ja. Wij ontspannen hier vanavond even. En dan gaan we morgen een beetje deze omgeving verkennen, denk Misschien ik. Misschien dat we hier gaan wandelen. Dat kan ook nog wel. Ja, een beetje deze omgeving. Het zuiden van de Eskilstuna bekijken. Deze ochtend gaan we even... Een kleine wandeling maken. We zijn hier in een natuurreservaat natuurlijk. Ja. Dus we zagen al een paar kleine wandelingen. Niet heel groot. Het gebied is ook niet zo heel groot volgens mij. Nee, het is weer meer aan de rivier. Het stroomt toch behoorlijk. Er zijn nu alweer wat mensen die een bootje het water in laten. Ik ga wel vissen denk ik of zo. Ja, dat moet wel. Ja. Ik bedoel, hier ligt geen ijs meer. Nee, het is echt wel een stromende grote rivier. Ja. Dus we lopen even naar het bord van het natuurreservaat aan het begin van de weg. En dan kijken we even wat voor routes er zijn. Daar is hij al. Het landet. Ja, daar zijn wij. Oh, nou. Ik denk dat we die dan maar gewoon moeten doen. Nou ja, precies. Of je kan helemaal daarheen. Oh, dat is ook nog iets, ja. Maar dat is een doodlopende lus, zeg maar. Dus dan moet je zo heen en weer. Dus dat is misschien minder leuk. En je kan nog kijken wat precies waar is. Oh ja. Zie? Geen idee. Zal ik het even vertalen? Dat is misschien wel leuk. Doe het maar. Eén is een hele grote... Eikenboom. Oké. Okay. Hier zijn funderingstenen. Die zijn overgebleven naar de watermolen van het dorp. Watermolen. Daar. Ga
gerestaureerde kalkoven. Daar. Ah ja. En hier is een heidense kerk. Oké. Okay. Nou ja, zou dat die kant het beste zijn? Lopen we gewoon zo. En dan langs het water is misschien wel leuk. Ja. Dat we even zo lopen en dan nog een hutje. En dan zo weer terug oranje. En dan kijken we even wat. We kijken eventjes wat het makkelijkst is. Ik heb geen idee hoe ver het is ook. Dat staat nergens. Het valt wel mee. Kijk, dit is een kilometer. Oh ja. Een kilometer. Dat is heel ver. Nee. Okay. 5 of zo. Maar dan lopen we eerst een beetje langs het water, langs dat riviertje. Ja. Het regent al wel een beetje. Maar een uurtje droog vanmorgen. En de komende dagen regent het ook wel veel. Dus het begint alweer wat te druppen. Ja, en daarom is het ook echt zo warm. Want het is gewoon 10 graden overdag. Ja. Eigenlijk. Het is gewoon echt de eerste nacht dat wij onze kachel niet aan hebben gehad. Nee. Sinds we weg zijn gegaan. En dat is echt wel lekker. Ja, het is wel lekker. Het scheelt ook stroom. De kachel staat normaal gewoon te blazen en te ventileren. Dat die vanzelf aanslaat wanneer het... het wordt nooit kouder dan 10 graden. Zo, in de bus niet. Nee. Vandaag was het 13 graden, 14 graden in de bus. Volgens mij buiten 8 vannacht of zo. Dus ja. Mega warm, ja. En dan, nadat het dus zo geregend heeft, staat er dus weer min 4. Oh, ja. Volop zon. Ja, ja, precies. Dan wordt het weer heel, heel helder en kouder. Ja. Ja. Blauw, oranje. Volgen. Hè? Dat ding zal wel zo'n nummertje zijn. Oh, zijn we daarbij? De gerestaureerde kalkoven is dit. Die hebben ze herbouwd. Ja, want kijk, het leek eerst gewoon echt een huis. Ja, als dat het was inderdaad, een tekening is misschien. Maar ja? In de vroegere tijden werd hier heel veel kalk gebruikt. En ja, daarvoor was deze oven, denk ik. Oh, een klein luikje. Ja? Kijk of we er iets in kunnen kijken. Het lijkt wel echt op een oven. Oh, je kan er wel in kruipen, Anne. Ja, kan. Je hebt echt 2 gaten. Oh, nou, dan zien we natuurlijk weer helemaal niks. Hallo. Nou, dan gaan we niks zien op de kamer. Het is een grote oven. Daar komt het op neer. Prachtig. Gaan we door. Heb je het warm? Vreselijk. Je moet die slaapzak ook niet steeds aantrekken, denk ik. Hier gaan wij de weg af, als het goed is, blauw-oranje. Ja, dat gaat het blauwe pad heen. En hier gaan wij heen. Er ligt ook al een obstakel op de weg, zo te zien. De paden zijn wel helemaal vrij van sneeuw. Het enige sneeuw die er ligt, dat is nog echt zulke frutsjes, zeg maar. Ik weet niet of hier wel langs kunnen. Klimmen. Ligt al een beste boom. Zal ik eerst? Kunnen hier beter gewoon langs. Het pad is een aardige ravage. Er zijn nog veel meer bomen hier omgevallen. Zo groen alles, hé. Ja, mooi, hè? Ongelooflijk. Heel anders weer. Je hebt het al te warm voor je jas. Vreselijk. Er hoeft eigenlijk nu geen jas aan. Nee, dat hoeft echt niet, nee. Tijd voor je bodywarmer anders. Ja, of niks. Kan ook, ja. Vestje is prima. Ja. Het pad is wel duidelijk. Oranje-blauw. Ik hondje. Ze kan echt, hij zit daar voor haar. Anna, hij zit nog voor je. Hij blijft ook stug zitten. Vet grote eikel in zijn mond of zo. Weet ik wel. Ik denk echt dat we hem niet zien. Ja. Is dat zijn lokroep? Jeetje, wat een afgeknakte boom hier allemaal. Het is wel een mooie roeg. Aardige roeg, ja. Kruising, riviertje. Even naar de kaart kijken. Want we kunnen nou een rondje doen. Of we lopen nog verder. Die hut die we eerst... Het was allemaal toch iets verder dan we dachten ook, hè? Ja, die hut die we eerst op ogen hadden daar... Die is echt nog wat te ver, want we zijn nog maar daar. Nou, we lopen gewoon een rondje. Dan komen we langs 2 nog. Ja. En dan lopen we gewoon zo terug. Ja. Want dit pad gaat nog wel verder naar de rivier, maar dat is echt nog wel 2 kilometer of zo naar die hut. Ja. Dat is, we hebben... Dan hebben we straks 10 en we hebben ook geen water. Nee, we hebben geen water mee. Niet echt goed voorbereid. Oké. Okay. Gaan we daar het bos een beetje uit, volgens mij. Hier komen we weer uit bij de weg, denk ik. Het grindpad in ieder geval. Het is wel een hele mooie afwisselend landschap. Ja, ik had ook echt niet gedacht dat... Oh, ik zie een poesje. Poes, poes. Die komt niet bij ons, denk ik. Die moet niks van ons weten. Dat is denk ik niet echt een huiskat. Nee, laat maar zitten. Zo vaak zien we geen katten meer. Maar ik moet zeggen, je ziet ze nog best wel vaak als we in Zweden op de oprit zitten. Klopt, als huisdier hebben ze toch nog wel, hè? Jawel. Ja.
Oh, ik kom niet zoveel meer in aanraking met ze op straat. Nee, dat is waar. Zwerfdieren, dat bestaat volgens mij niet echt in Zweden. Nee, dat ik zou net zeggen, ik zie liever dan helemaal geen katten dan dat je alleen maar zwerfkatten ziet. Nee, dat is echt niks, nee. Gelukkig maar. Want honden en zo is hier ook wel gewoon... Ja, ik weet het niet. Ik veel honden, leven buiten ook. Ja, maar je hebt best wel gewoon heel veel huisdierenhonden. Naarmate die minder in de stad gaat. En nou, op het platteland ook wel. Maar winterhonden en zo zijn toch wel meer wat buiten ook. Ja, je ziet toch wel vaak dat honden echt buiten leven. In kennels. Ja, hokken en grote kennels, ja. Maar best wel afwisselend. Mm-hmm. Maar dat is ook prima. Ja. Daar kunnen ze tegen. Dit is nummer 2 ook al. De restanten van een waterwiel. Dit is de fundering in ieder geval, deze steen. Ja, dat is wel duidelijk. Oh, een bruggetje. Oh ja, leuk beekje. Aardige constructie geweest nog wel. Aardig groot. Een paar picknickbankjes. Daar hoorden we eigenlijk weg te komen. Ja. Die hadden we even gemist. Dat was zeker een huis. Het huis, nou ja, het is de fundering van een grote watermolen. Dus het hoort allemaal bij elkaar. Ik denk dat daar een ingang is. Hier ook weer. Dus het zal echt het water er weer doorheen geleid worden of zo. Weet jij het? Ja. Verzin het maar. Leuk. Laatste stukje maar even terug via de weg. Ook wel lekker. Ja. Hier begonnen we. Oh ja, ik herken het nou weer aan de bomen. Omgevallen bomen. Daar is hij alweer. Voortijd. Yes. Het zit nu te regenen. Ja. Lekker rondje. Toch maar bijna 6 kilometer gelopen. Ja, en ik vond het ook echt wel een heel mooi gebied. Het is heel mooi, hè? Heel afwisselend. Verschillende bossen. Ja. Rustig. Van de rivier hebben we weinig gezien. We staan er wel aan, maar het wandelpad liep er niet echt langs. Nee. Dan hadden we verder door moeten lopen. Ik loop liever door het bos dan. Ja. Vanaf hier gaan we weer een stukje verder naar beneden rijden. Iets naar het zuiden. De reden dat we hier zijn is dat we ook weer bij een huisje gaan kijken dit weekend. Ja. Dus we willen daar ook weer wat van de omgeving bekijken. Vandaar dat we weer in een goed beekje weer van het oosten naar het westen zijn gereden. Andersom, westen naar het oosten. Ja. Nee, klopt inderdaad. Het is een stuk gereden, maar... Ja, het is wel leuk om weer een beetje van de omgeving te leren kennen voordat je bij het huis bent, vinden we. Dat heeft echt wel nut. En we zien toch echt wel dat de natuur verandert de afgelopen dagen, hebben we dat echt wel gezien. En ja, dat kan ook al heel veel zeggen, want ik heb liever dat je dat eerst doet en daarna het huis bekijkt dan andersom. Ja, je moet het toch ook meekrijgen hoe een huis voelt en hoe een huis ligt, zeg maar. Ja. Zo'n bezichtigingdag ben je altijd met veel meer mensen. Mm-hmm. Dus dat is niet altijd handig. Nee. Dus, en soms moet je snel handelen en dan kun je beter vooraf zulke dingen doen dan achteraf. Ja. Ja, we gaan het meemaken van het weekend het huisje. Dus we gaan even ergens in de buurt een plekje zoeken om daar de omgeving nog wat van te verkennen. En we weten niet hoe dichtbij we kunnen komen of waar we terecht kunnen. We gaan gewoon eens even een stukje rijden. Dit is in ieder geval wel een heel mooi plekje geweest. Maar ik denk dat het in de zomer niet per se een fijn plekje is, omdat het best wel een vissersplekje is en veel bootjes. Die botenrampen hebben we nou een paar keer al een boot gezien, dus die moet je vrij houden. Dat is misschien wel een beetje voordeel van dat wij nu wel heel makkelijk en fijn op zulke plekken kunnen staan. Ja, het staat altijd gauw vol met campers in Zweden, vind ik, op bepaalde plekjes. Ja. Als het zo'n mooi plekje is en weinig ruimte, dan... Maar als wij nu slechte recensies lezen over plekjes waar mensen in de zomer heel veel staan, dan betekent dat niet dat dat voor ons ook geldt. Nee, dat verschilt heel erg per seizoen. Ja. Maar er is wel een mooi vuurplekje. Ja. Een paar bankjes. En het was een heerlijke rustige nacht. Ik ga de bus hier weer even inpakken. Bussie. Hij is behoorlijk vies. Komt er al die grindpaden zoals dit, joh. Een natte weer. Nou, ik vind het wel het leukst om te wezen. Vies? Nee, gewoon zulke paden. Oh, hier. Wat bedoel je om te rijden? Ja. Om te rijden is dit wel leuk, ja. We zijn inmiddels op een half uurtje rijden volgens mij van Eskilstuna nog maar. Ja. Dus dat valt hartstikke mee. Iets ten zuiden bij een mooi meer. En hier aan de omgeving, zoals we zeiden, is een huisje. We gaan bekijken van het weekend. Morgen al. Op morgen is het alweer. Dus we kijken eens even rond in de omgeving. En het is wel een omgeving, lijkt best wel een beetje op Bouwewaren. Ja. Velden tussen de bossen. En, maar ook best wel weer wat heuvelachtiger. Rotsen, meren. Alles. Dus we gaan eens even rondkijken. En we kwamen hier langs een uitzichtpunt. En het pad waar de auto of waar het huis is, mogen we ook niet komen. Met de auto, dus dat is verboden toegang.
voor auto's. Nou dus, ja, voor mensen die er niet hoeven te zijn. Precies, ja. Alleen voor bestemmingsverkeer. Ja. Dus we gaan gewoon eens even een beetje rondlopen. En dit is dus al een uitzichtpunt. En dit ziet er al super, super vet uit, hè. Nog helemaal ijs. Wat een grote rots, ja. Kijk nou, wat cool. Dikke grote kei. En dit is gewoon een open stuk meer. Best wel lang. Maar het is dus nog helemaal bevroren. Ja. Zie je wel dat die andere waar we waren, die stroomde, was echt wel een deel van een rivier, zeg maar. Klopt, en daar zie je het verschil wel van ja. Dat zulke meren nog wel vaak bedekt zijn met laag ijs. Inderdaad. Klein steigertje. En dit is een dorpje dat een beetje aan de voet van het huis ligt, zeg maar. Best wel heuvelachtig allemaal, als je kijkt in de verte. Ja, waar wij op staan. Ja. Vuurplekje zelfs, had iemand een keer lekker gezeten. Cool hoor. Nou, je kan hier gewoon het pad aflopen. Oh, daar is echt zo'n bosbouwmachine bezig. Ja, ik zag net gewoon een boom vallen. Het is echt bizar om te zien. We reden net langs hoe zo'n ding werkt, joh. En dat gaat zo snel. Ja. Je maait in een halve dag een bos plat. Ja. Maar dat hoort allemaal bij Zweden. Het is gewoon een product natuurlijk, al die bomen hier. We lopen hier stug een paardje af, maar dit gaat volgens mij helemaal naar beneden. Ik weet niet of dat zo handig is voor ons. Op dit moment? Nee. Oh, wacht, hier gaat het heen. Daar is de bus weer. Zit hier door. Bos te stiefelen. Maar goed, tot zover het uitzichtpunt. Het was wel een mooi plekje. Het meer is wel heel gaaf dat het zo dichtbij is. Weer grote open velden. Maar er is ook alweer heel veel bos. Ja, absoluut. Tussen de bossen is het juist. Ja, inderdaad. Vind ik wel mooi. Beter in deze jas, denk ik. Ja, veel beter. Even een windjackje aan. Ja, en hier waait het ook nog wel lekker. Ja. Zelfs nu vind ik dit al best wel warm. Ja, precies. Het is wel een dichte regenjas eigenlijk. Ja. Ja. Ah, en deze bordjes, die lopen echt pal langs het huis. Het is ook echt een fietspad. Ja. Necrosleden en die oranje bordjes, die volgen maar even. Yes. Ja, hier moeten we heen. En dit is dus de weg naar het huis. Vekboom, slagboom. Verboden voor auto's en motors. Alleen bestemmingsverkeer. Ja. Dus ja. Er zit dan een slagboom achter het huis, want we zien wel dat er een weg loopt over het erf. Ja. Want dat is het huis, de weg loopt zo rond. Dat is het huis daar. Ah, het ligt heel mooi. Ja, mooi weiland. Dit weiland is van dit huis hier waar we naast staan. En daar loopt er een weg overheen, maar dat is dus een bosweg die volgens mij alleen gebruikt voor bosmachines wordt. Ja. Maar ja, dat is even de vraag. Zou je moeten vragen. Ja. Ja, normaal filmen we huisjes niet zo van dichtbij, maar hier woont al heel lang niet meer. Dus het is voor ons een mogelijkheid ook om gewoon wat dichterbij te kijken. Ja. En dit is wel een leuk huisje, klein. Ligt wel heel mooi. Nee, het is groot. Ja, het huis is wel groot bedoel ik, maar het perceel lijkt groter op de kaart, vind ik. Ja, maar dat komt ook omdat dit er allemaal bij hoort. Ja. En het is al heel apart verdeeld, op hoogtes. Een stuk bos wat best wel oploopt, want hierachter zit weer een berg. Gaan we misschien straks kijken, maar er zit nog wel een grote schuur bij daar. Daar ook een carport. Het huis kost nog geen miljoen. Voor deze regio is dat ook niet heel duur. Nee, voor deze regio is dat echt niet duur, nee. Dit is alweer minder, dat het gewoon niet heel bruikbaar is door die rand en het hoogteverschil. Dit stukje tuin is niet ideaal. Ja, dit is wel een heel stuk dat helemaal recht gemaakt is, ook voor een doel. Wel auto's gereden, het is ook geschoven geweest. Dus dit is echt wel een groot stuk grond dat wel weer nuttig is. Ja. Maar het loopt hier aan de achterkant een beetje af, dus dat is weer minder. Dat hoort er ook allemaal nog bij. En deze grote schuur ook, klein kastje erbij. Ja, dit is wel zuidkant, alleen deze weg, die loopt dus door je erf. En dat hoeft niet per se erg te zijn, dat zie je wel vaker. Het is vervelend als het voor je buren is, die elke dag vier keer er langs komen. Maar dit is volgens mij echt voor bosmachines. Denk het ook. Want je mag hier niet komen met auto's. Zie je, die garage heeft ook een warmtepomp. Ja. Een autogarage. Ja. Maar als het voor bosmachines is, ja, dat is ook niet ideaal om die over je erf te hebben. Maar de weg wordt wel onderhouden door de gemeente, door de commune. Ja. En hier zit de slagboom. Dus er is geen doorgaande weg, zeg maar. Dus dat maakt het wel minder erg. Het is alleen een wandelpad voor mensen, maar het is wel heel afgelegen. Dat denk ik niet dat alle mensen uit de buurt misschien wandelen. Ik weet het niet. Ik denk dat die meer aan die andere kanten langs liepen, want daar kon je ook langs. Maar. Ja, dat is waar. Genoeg over het huis in ieder geval laten zien, want wij moeten morgen eerst maar eens gewoon bekijken met de makelaar. Ja. Gaan we nou ook niet overal door alle ramen lopen loeren. En, maar we hebben wel de omgeving goed bekeken. Ja, precies. We gaan nou nog eens even een klein rondje omheen wandelen. Deze slagboom, ja. Die is niet voor elke auto beschikbaar, zeg maar. Nee. En het wandelpad liep ook daaromheen, niet over dit erf. Dit is het beekje weer. Het is wel heerlijk om dit achter je huis te hebben. Het is een hele mooie omgeving, ja. Oh, hier zou het pad wel wegkomen, zeg maar naast het huis, achterlangs. Dat is het, denk ik, ja. Ja.
Ja, maar dit zijn andere stippen, denk ik hoor. Die zit op elke boom. Oh. Voor de bosbomen, ja. Maar hier, kijk, dit oranje bordje is het marker en die gaat daar weer heen. Ja. Ja. Dit lijkt wel een voerplek. Het ziet er niet heel charmant uit, maar het zijn hooibalen geweest. Ja, inderdaad. Die hier open liggen, misschien voor dieren, want we zien hier ook wel staan. Elius Jodammen. Het is een oude dam geweest om het water te reguleren voor een oude zaagmolen. 400 meter naar beneden van de stroom. Oh, dat is meer waar de auto richting dat dorpje waar we net waren. Dat was een oude zaagmolen dan. Ja. Hier was een... Kijk, dit is een hele oude muur. En kijk, dit is dus wel de Sörmlandsleden. Ja. Dat zijn al die esjes. Oh ja, ja precies. Die paden. Ja, dit is dan de oude dam. Om die stroom te reguleren. Oké. Want hierachter, waar je die sneeuw nog ziet, dat is echt zo'n moerasgebied. En dat loopt dan uit een meer daar verderop. Ja. Ja, kom daar weg. Nog meer... Wild Wild boar. Nou ja, dat zagen we al, hè? Die grond staat en alles is dus echt ongeproefd door wilde zwijnen. Ja, inderdaad. Kun je mooi op jagen. Ja, goed vlees. We lopen dit pad wel even af. Dan komen we weer uit bij dat grindpad verderop bij de auto. Ja. We hebben een mooi rondje gehad weer. Ja. Het is toch wel een hele mooie omgeving, hè? Al die wandelpaden rond je huis. Ja, je kan hier alle kanten op. Ja, veel dieren, elanden en... Zwijnen, wilde zwijnen. Veel dieren om je huis. En een nadeel zou kunnen zijn dat het misschien ooit plat zou kunnen gaan. Ja, dat zijn wel boswegen, ja. Dat maakt niet uit van wie het land ook is. Al heeft je buurman 1000 hectare, die kan het ook plat maaien. Elk bos kan plat, behalve natuurreservaten natuurlijk. Maar goed, precies. Het is... Zo groot. Het is wel groot, ja. Ik denk dat we maar gewoon die wandelbordjes moeten volgen. Ja. Kunnen we iets ander lusje lopen misschien, maar anders... Loopt wel het leuk. Ja, want anders kom je weer uit bij zo'n veel groter grindpad. Lopen hier het bos wel in. Zo mooi begroeid, hè? Ja. Al dat hele lichte mos. Veel stenen. Ja, veel rotsen hier in deze omgeving. Nou, al die wilde dieren, dat is natuurlijk wel heel leuk. Maar dat is ook, komt ook met heel veel nadelen, want die slopen je hele tuin, wat dat betreft. Vooral zwijnen. Zwijnen, ja, maar elanden en reeën kunnen dat net goed doen. Maar die wil je liever niet om je huis heen hebben. Nou, nee. Als je groentes verbruikt. Groentes of zo, moestuin of wat dan ook dat dierbaar is voor jou. Dat vinden hun vaak ook leuk. Het lijkt wel een voerplek of zo. Ja. Er zit iets in deze silobak. Dit is heel erg belopen door dieren. Wat voor dieren dan? Ja, ik weet niet. Oh kijk, er zit gewoon een zonnepaneeltje op met een klep die open kan, denk ik. Oh ja, kijk, mais. Ik zie het eten zitten. Dat is mais, dat gebruiken ze veel voor zwijnen. Oh, wat grappig. Ik weet het niet, ja. Die kruipen hierin met z'n allen. Hij kent het wel, een soort vallen of zo, maar het is nog niet zo ingericht als een val nu. Ja, ik weet het niet. Kom je hier in één keer aan, zitten er opeens 20 zwijnen in. Ja, zou goed kunnen dat hij op een timer open gaat en dat dat op mais dan valt. Om ze te bejagen juist, hè? Dat ze dan, je weet dat ze hier voer krijgen en dan gaan ze op bepaalde momenten er gewoon zitten. Ja, dit ziet er ook wel wild uit. Ja, en daar is het meer ook al dat achter het huis ligt. Ook best groot hoor. Even maar een paar honderd meter van thuis af. Anders ziet een hutje of zo. Kampeerplekje of zo. Vuurplaatsje. Mooie plek hoor. Vallen aan het water. Daar is het huis daarachter. Mooi tipi. Daar is het huisje weer. Ik ga nu eens even dit paardje volgen. Dan komen we ook uit bij de auto, maar dat loopt een beetje langs het perceel. Zeg maar. Leuke omgeving, mooi om te zien. Ja. Super veel bossen en wandelpaden, dat maakt het wel heel mooi en aantrekkelijk. Ja, het ligt gewoon echt heel mooi. Ja, maar inderdaad, we worden er niet direct helemaal overdonderd van omdat die weg er zo loopt. En dat hoeft niet een nadeel te zijn. Daar willen we gewoon even wat meer informatie over hebben. En we vinden de grond ook niet heel bruikbaar. Nee, dat best wel een beetje af. Dus ja. Het komt ook gewoon mede door die weg. Want normaal heb je een oprit en dat is een deel van je grond. Maar die hele grindweg door je land, ja, haalt zo weer wat af. Het land is zeg maar 5.500 vierkante meter. En we zeggen, oké, het huis is nog geen miljoen, dus ongeveer 90.000 euro. En dan denk je van ja, mensen die wat van Zweedse huizen weten, die zeggen ja, voor dat geld heb je natuurlijk nog veel meer huis als je zou willen. Alleen dit, dit is gewoon duur door de locatie. Of duur. Ja, het ligt gewoon 2 uur van Stockholm af en de regio rondom Stockholm is in het algemeen gewoon een stuk prijziger dan dat je bijvoorbeeld naar Värmland of zo gaat. Zeker, ja. Inderdaad, 2 uur van de hoofdstad. Is in Zweden gewoon heel dichtbij en daar betaal je gewoon aanzienlijk meer voor hoe dichterbij je komt. Dus dit is gewoon best wel goedkoop voor deze regio. En het is niet per se dat we hier
moeten zijn en willen zijn zo dicht bij Stockholm, dat maakt echt niet uit. Maar als de omgeving weer... goed is, dan maakt het voor ons niet uit of je zo dicht bij de hoofdstad zit. Nee. Brengt nee, ook hoofdstad... weer voordelen met zich mee. Ja, precies. Omdat het heel centraal gelegen is, brengt het wel weer voordelen met zich mee. Dus ja. Ja, morgen gaan we een hoop leren. We gaan even slaapplekjes zoeken. We hopen we morgen meer te leren, zou ik zeggen. Want dan spreken we de makelaar natuurlijk. Ja. En dan... dan weten we ook meer. Ja, we zijn ook wel benieuwd waarom het huis zo lang leeg staat. Ja, en zo. Dat zou ik inderdaad ook nog zeggen. Van ja, zo'n huis dat leeg staat, dat brengt nooit voordelen mee. Nee. Het is alleen maar nadelig als een huis leeg staat voor bezichtigingen. Ja. En het is dan gewoon, helemaal als het in de winter net leeg heeft gestaan. Ja, dan staat er onderhoudsverwarming aan en er wordt gewoon niet voor gezorgd. Dus het is nooit een voordeel. Dus, hoeft ook niet nadelig te zijn, maar inderdaad, er zit nooit voordelen aan verbonden. Nee, precies. Deze staat al eventjes leeg, dacht ik. Dus, gaan we morgen ook even vragen. Ja, maar wel benieuwd. Eerst dus even een slaapplekje in de buurt zoeken. Oh, nee, die kant is nog veel erger. Ja, dit wordt alleen maar erger in deze omstandigheden en deze grindwegen. Maar... Oh, wat vreselijk. Ik dacht, wat voel ik? We hebben weer een plekje gevonden, 10 minuutjes van het huis. Morgen gaan we er even kijken. En dan laten we dat natuurlijk nog even weten in deze video. Ja, is wel leuk. Is wel even toepasselijk, ja. Nemen we jullie even een keer mee een beetje wat meer naar huis. Ja, een beetje hoe wij het bekijken. Alleen van de bezichtiging zelf kunnen we gewoon niks laten zien. Maar dat is altijd met heel veel mensen. Dat zijn van die bezichtigingdagen met de makelaar en iedereen komt op één tijd. Het kan, maar ik bedoel, nee, wij vinden dat zelf ook niet. We vinden het fijn om het voor onszelf te bekijken, toch? Zeker. En jullie hebben al een hoop gezien natuurlijk. Ja. Al met al... moet morgen ons nog veel meer duidelijk worden. Daar komt het op neer. Ja, denk ik ook. De omgeving, ja, die is wel duidelijk. Dat vinden we wel heel mooi. We staan nu ook bij een meertje. Kijk, hier begint gewoon weer dat pad. Ja, dat wandelpad loopt hier helemaal heen. Dus je kan echt zo eindeloos lopen hier. Ja. Echt een heel mooi bos. En heel erg rotsachtig, zoals je dit ziet ook. Dat zie je niet op veel plekken waar we geweest zijn tot nu toe. Dat je zoveel rotsen ziet overal. Hè. Dat is wel heel mooi. En het meer, ook fijn. Hier is ook een... picknickplekje of zo. Maar we hebben vandaag alweer, ik denk wel 13 kilometer ongeveer in de benen. Dus... Ja, in totaal wel. Dus we hebben tijd voor een bakje koffie. Bezichtiging achter de rug. En het was mega druk. Het was niet normaal. We hebben nog niet eerder meegemaakt zo erg. Zo'n druk hebben we nog nooit meegemaakt. We zeiden het al eventjes dat zo'n dag komt iedereen tegelijk met de makelaar. En we waren extra vroeg. Omdat we zo in de buurt waren, maar er waren er al 10 auto's volgens mij. Bijna 10 auto's waren er al. Ja, waarvan er eentje vast stond in de blubber. Ja. Dus we hadden geluk dat we dat zagen, dat we de auto niet daar neer hadden neergezet. Maar uiteindelijk waren er volgens mij... Minstens 30 auto's. 30 auto's, dus het was ongelooflijk druk. Even om een beeld te geven hoe dat er dan aan toe gaat, zeg maar. Ja. Maar het was wel goed om te zien, het huis van binnen. Het bevestigde ons gevoel wel een beetje. Het huis is veel ouder dan dat er in de advertentie staat, want er stond dat het van 1947 was of zo. Ja, maar het was van, het kon er wel 80 jaar... 50 jaar bij, zeg maar. Ja, 80 of 50 jaar bij optellen. Het was van 1894 waarschijnlijk. Wat het waarschijnlijk is dat het in die tijd helemaal omgebouwd is, dat het huis groter gebouwd is. Precies, ja, het was een veel kleiner huis, want je zag nog wel een oude keuken en oude fornuis en zo. Ja. We hadden gisteren al een beetje gevoel bij dat het niet helemaal optelde allemaal. Dus dat bevestigde het allemaal wel weer een beetje. Ja. Een paar ramen waren nog enkel glas en het was gewoon de hele tijd leeg. Dus het was redelijk verwaarloosd. Ja. Het was niet helemaal de plek voor ons. En de weg, uiteindelijk heeft de makelaar nog verteld aan ons dat het meer voor jacht gebruikt wordt. Dat geloofden we ook wel meteen, want inderdaad zagen we gisteren ook heel veel jachten. Ja, er wordt veel gejaagd daar op zwijnen volgens mij. Ja. Dus en, dat is niet per se iets waar wij op gevallen zijn, denk ik. Het was gewoon echt wel een beetje de huis. Ja. Nou, de weg zelf dat het gebruikt wordt, dat maakt hem niet heel veel uit. Het is meer dat het gewoon heel veel ruimte inneemt. Yeah. Je ziet dat die weg gebruikt, maar je ziet het wel, we hebben het wel meer gezien in Zweden. Dat het gewoon recht van overpad is voor andere mensen, voor je buren of wat dan ook. Yeah. Alleen, je weet nooit hoe vaak dat al wordt gebruikt. Van je buren weet je dat als die er leven, dat die er 2 of 3 keer per dag misschien wel langs gaan. Yeah. Maar hier weet je het niet en het hoeft niet erg te zijn. Maar het is meer de ruimte die het inneemt, dat dat gewoon niet ideaal is. Nee. Huis. Ook zagen we de dakpannen, ook omdat het al leeg had gestaan. De dakpannen die waren een beetje scheef geblazen. Dat is helemaal niet zo erg als dat door de wind gebeurt. Maar dan moet je het wel goed leggen, anders gaat het lekken. Ja, en misschien ligt het al een jaar zo. Ja, dus het allemaal al. En het was zo druk. Maar ik denk dat het, omdat deze mensen die in deze regio zoeken, ook een bepaald budget hebben, dat dit huis wel van meer weggaat. Ja, dat denk ik ook. Omdat zeker omdat er een dure regio is. Omdat er al 30 auto's waren, denk ik dat er zoveel animo is. Dus
heel veel aan, joh. En dat komt gewoon omdat, hadden we al verteld, dat het gewoon een gewilde regio is. En dat je eigenlijk geen huizen ziet met zoveel grond in deze prijsklasse, zeg maar. Dus zo afgelegen is. Zo, ja. De ligging was heel mooi, dat bevalt ons heel erg goed. Maar geen wauw gevoel. Nee, en dat moet je wel hebben. Ja. Maar we vonden het leuk om een keer wat meer te laten zien. We doen dat niet zoveel, omdat het niet altijd kan. En het is ook niet altijd handig en we willen het ook niet altijd. En we hebben soms ook maar gewoon heel kort dat we er eventjes zijn en dan, ja. Nu was het gewoon leuk omdat de omgeving konden verkennen. Dus ja. Hopen dat jullie dat ook leuk vinden om een beetje een inkijk te krijgen in de Zweedse markt. Meer van de bezichtigingdagen, dat laten we natuurlijk niet zien. Maar dat is ook een behoorlijke drukte. En de ene keer ben je alleen, maar nu waren we echt, nou, 40 mensen waren er sowieso al. Dus het is, nou ja, er waren ook hele gezinnen, ja. Ja, wij waren weer op tijd weg, dus dat was... hadden er niet veel last van, maar dat is toch altijd wel komisch eigenlijk om te zien. Eigenlijk hadden we geluk, want toen wij een beetje weggingen, was iedereen er wel. En die weg waar wij wat we af moesten rijden, was niet een weg geweest waar wij 30 mensen konden passeren. Nee, en wij waren al vroeg, 11:40, want het was om 12:00. Maar er waren er al echt wel zoveel mensen. Dus ja. Iedereen had, wij willen dan niet te vroeg zijn. Maar elke zweet is eigenlijk te vroeg. Wij passen hier wel een beetje thuis qua op tijd, ja. Want wij zijn altijd te vroeg. Ja, en we zijn erachter gekomen dat de Zweedse dat ook wel zijn. En met zulke dingen wel, ja. Ja. Ik ben benieuwd hoe dat in andere dingen is, ja. Nou, goed weer om achter de rug te hebben. Eskilstuna, de omgeving was in ieder geval mooi. Veel gezien van de omgeving, van het meer van Örebro en van heel veel dingen hier aan deze kant. Maar we zijn inmiddels weer in Eskilstuna. We gaan hier even wat winkelen nog en even rustig aan. Afwachten, daarna weer. Zeker, ja. We gaan weer verder zoeken naar de huizen, want die huizentocht is zeker nog niet voorbij. Maar er is het gewoon niet altijd elke dag heel veel te zien. Dus, nee, moet elke week ook niet. Gewoon afwachten en hopen. En wij reizen gewoon lekker door en we kijken gewoon de omgeving in een heel rustig tempo. De volgende video die jullie gaan zien is de Q&A. Die nemen wij hieraan sluitend straks op deze week. Dus de volgende video kan je voor jullie volgende week verwachten. Het is altijd even rekenen, want video's lopen wat achter. Ja. Maar heel veel leuke vragen gehad. Vragen die je nu stelt, die komen dus niet aan bod in de Q&A. Die hebben we allemaal al genoteerd en voorbereid. Dus, maar vragen vinden we altijd leuk, dus die beantwoorden we in de reacties wel. Altijd. We hopen dat jullie ook hebben genoten van deze week en van deze rit. En dan zien we jullie in de volgende. Doei doei! Doei doei!